Nou, we zullen deze er maar weer bijpakken voor de weekflits van deze week. Met deze week Plein Public, een herfstconcert en een luisterend oor. Plein Public is weer terug op het oude nest, de boerderij in Breugel. Deze week treedt Stanze op, een groep van vier mannen bekend van het televisieprogramma De Wereld Draait Door. De groep brengt het dichtwerk van Willem Wilmink tot leven. Let wel op dat je zaterdag in CTB een coronatoegangsbewijs bij de hand moet hebben. De jeugd van Harmonie Pro Honore et Virtute trakteert Sonnenbreugel zondagochtend in het Vestzak op een herfstconcert. Nu er mogelijkheden zijn om samen te repeteren, hebben zij hard gewerkt om weer op de planken te kunnen staan. Voor sommigen is het zelfs de eerste keer dat ze op mogen treden. En ook hier geldt, zorg ervoor dat je je CTB, coronatoegangsbewijs, bij de hand hebt. Heb jij een grote of kleine ergernis, een idee of wil je graag je verhaal kwijt aan de gemeenteraad? Dan is komende donderdag je kans. Dan organiseert de gemeente namelijk weer een fysieke inloopavond, waarbij raadsleden graag met inwoners van Sonnenbreugel in gesprek gaan. Een mondkapje dragen in het gemeentehuis is verplicht. En dit was het voor deze week. Nu Sinterklaas weer in het dorp is, check de video op de site, kun je je schoenen weer gaan zetten. Houdoe!